maar dat kan. Dat klinkt vrolijk. Baka, jij meidje. Nee, kijk, Sari, vandaag zijn we samen, joh. Dat was beslist die beste bazaar ooit. Sabi lagi niya mo kasi, I've got a feeling dat de actie gaan wezen. Doe waza. Omtrent. Wat is dan met die eerste bazaar gebeurd? Dat viel meidje. Als ik nou van die beginnen, ga ik vanavond die moet slapen. Het gaan later gaan. Niks vertellen. Is hij slaapelijk nog eens? Ik joke toch net, ik weet dat. Ik ook. Kan iemand nou voor mij zeggen wat dan gaat? Ik brand om te weten wat gebeurt. Worry maar, Reina. Dat zo baie gebeuren, wat zeg je weer? Omtrent, Te Sari, veel, hoor. te veel. Zo daar zo baie dingen gebeuren als eigenlijk een vraag, waar beginnen mensen? Vader, ik hoop maar dat Dorothy gaat nog rijdt wees morgen. Wat is een fout met zuster Dorothy? Hoe zij samen die ambulance weg? En Sylvia is zeker niet ernstig hier. Sylvia is ernstig, maar Dorothy is gevallen zo met jokes. Ze is ernstig. Hoe kan oma wel zeggen, zuster Dorothy is gevallen, ze ernstig is. Zij is weg daar met de ambulance, oma Warren. Maar dat is gewoon zijn reis aan dienst, een gegeven. Ze moet zeggen jokes, dat is net zo aan een grapje zijn. Dat klinkt daarom beter. Nee, eindelijk is. Hij gaat nog altijd naar heel zijn kop zich op staan morgenochtend. Weet je, lekker morgen als ik in de kerk zo'n WhatsApp-groep, maar dat moest alles snaakse dingen, leen oren weer en vrouw oren weer. Nou, morgen kan een beetje oren weer vragen voor pijnpillen, want zij is al in. Met de kop zich gaan opstaan, niet. Sari, broer Nicolas had net zo erg veel morgenochtend. Ik zei even, Joe. Je zei dan, sterk bij belast. Wat belast? Zo zei. Wil oma van mij zeggen, zuster Dorothy heeft ook gedronken. Was zij ook dronk? Nee, zij was hij. Oma dan ook zo pas gezegd, ze gaan bakken, schrik met een koppijn. En nou zei oma, zij is dronken. Zo, oma is reer Dorothy was hij dronken. Zij was gezegd. Waar was Dominique tijdens al die scandes? Wanneer hij is op weer een nieuwe ander probleem. Die van mij zei Dominique was ook dronk geweest. Nee, was hij. Maar hij moest dealen met een mevrouw Dominee wat zo gezegd was. Ze laat hem beginnen paaldaars. Rondom al wat de paal is niet in. Hey, encore daarna, toen zijn vrouw winnen, langs een reertje werd. Het snaakse kantje. Dat was net voor ze hebben moord. Net daarvoor je steeds waar Nico zijn klavier speelt. Later aan de trekken in de klavier en trekken ze neer zo. Ik bedoel, oma... Ja, zij daar. Nee, yes, waar was ik? Ik is zo spijtig teruggaan niet. Dat is maar goed, je tegen gaan niet kunt. Dat was maar bitter moeilijk om niet te lachen. Ben je zelf eigenlijk zo zeggen om te lachen? Ik denk toen maar, hier moet een plan komen. Ik zie in zitten, ze ben niet zo goed goed. Ik ook gezien. Ik schreef zo achteruit en ik lach achter hij kan zien en ik vat een video ook. Ik oma video's gevat. Ja. Hallo jongens, zoals hier van de Karoo. Dank je dat jullie hier de video gekeken. Remember om ons te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.